Ik denk een maand en dan is het voor ons op. Dan is het geld op. Wat we aan tegemoetkomingen krijgen, dat voldoet lang niet. Daar is het geld ook mee op. Ik ben erg bang dat het ophoudt en dat ik mijn personeel moet ontslaan. Het is 5 uur 12 voor damesmodezaak Senza Moda in Dokkum. Eigenaar Henk Henks zocht het dramatisch in als de winkels begin maart net open gingen. Hij heeft mij nog 4 winkels in Friesland. Een brandbrief van de ondernemers richting de gemeenten, in dit geval Noord-Friesland, maar nog eens duidelijk maakt hoe slim de situatie is. Ik merk het ook niet alleen bij ons, dus maar ook bij collega's. De enorme wanhoop en de frustratie, maar ook de onmacht. We staan echt met de rug tegen de muur. Ja, we kunnen echt geen kant meer op. Ondernemersvereniging Dokkum verzint zo'n 150 ondernemers in de stad. Nevens Harren is er maar 1 oplossing voor de aannemende problemen. We moeten gewoon weer open, wel op een veilige manier. Dus eigenlijk op de manier die gold tot en met de lockdown. Dus inclusief allerlei regels waar we ons met z'n allen aan moeten houden. Uiteindelijk is ook niet gebleken dat de grote besmettingen allemaal in winkels plaatsvonden. Dus wij moeten gewoon weer open en het geld moet wat dat betreft bij de winkeliers weer besteed worden. Zodat die zijn betalingsverplichtingen aan allerlei leveranciers, maar ook aan zijn medewerkers. En wat we niet moeten vergeten is dat die winkeliers vaak ook geld steken in sponsoring van bijvoorbeeld sportverenigingen. Of evenementen die in een plaats, in Dokkum is dat bijvoorbeeld abiliteitsdagen. Dat ze ook dat soort betalingsverplichtingen, dat ze daar ook aan kunnen voldoen. Mogelijk maar je winkels aanstaan op afspraak iepen. Dat is net genoeg, zei Reinders. Het zal wellicht leiden tot wat minder verlies. Ik denk ook dat het voor de ene winkel meer soelaas biedt dan voor de andere winkel. Wanneer je een winkel hebt met heel veel persoonlijke verkoop, dat je maar weinig klanten per dag nodig hebt om toch een goede omzet te maken. Nou, dan zou het misschien best tot een oplossing kunnen leiden. Maar wanneer je een bedrijf hebt, bijvoorbeeld mijn eigen HEMA, waarvan je het moet hebben van heel veel traffic, van heel veel loop. Ja, ik zou op dit moment even niet weten hoe ik dat zou moeten invullen. Bij Senza Moda rennen ze betieren met de ziel onder de jerm. En mij leert in de squon volgens je tieners de corona-passenconferentie. Het zwaard van Damocles dat hangt boven ons hoofd. Dus dat moeten we even afwachten wat Rutte gaat zeggen. Maar ik ben er eerlijk gezegd niet optimistisch over.